Ja, ay wat die rippen. Ja, ja, ja. Jij moet weten dat ik een lieve jou is. Ja, ja. Al aywa, whitey titi. Ja, ik kom eens. Kijk je, baby girl, jij moet weten dat ik een lieve jou is. Ja, ja, ja. Jij is mijn baby. Jij is mijn baby. Ja, ja. Jij is mijn baby. Ik zal hem nooit van jou vergeten. Ja, jij is mijn baby girl door later. Ja, zij blij mijne. Ja, zij blij mijne. Ja, ik is aan nou haar van jou. Ik is hier van jou. Ja, ik is haar van jou. Ik zal opstaan voor jou. Ik zal het mijn pad ik gaan voor jou. Ja, ik zal het uit mijn pad ik ga dit voor jou, baby girl. Ja, ik is lief voor jou. Ik is lief voor jou. Ja, jij is mijne. Jij is mijne, baby girl is mijne. Jij is mijne, baby girl. Ja. Kijk je, ik zal je nooit loszien. Ik zal altijd bijna wees, ja. Baby girl, ik zal nou lief voor jou, ja. Ik het liefde binnen mij in. Ik het liefde binnen mij in. Ja. Er staan white titi. Ik kom eens. Kan ik je nog mijn jokes aan ja. Ja. Hoe leuk is aan na us. Zie.